Studenten 22 overlijdt op oudejaarsfeest. Wat deed die hoogleraar op dat studentenfeest? Ik kwam daar om te speechen op hun oudejaarsfeest. Jij wil neuken? Nou ga godverdomme neuken! Politie valt meerdere skihuizen binnen. Varken op sterk water, nitraten en potten roze verf in beslag genomen. Waar is Huize Enschede in al dit tumult? Oudejaarsmysterie studentenfeest houdt Enschede bezig. Allemaal heisa? Of loopt daar er nog steeds rond? Diep in de jungle van Enschede ontvouwt zich een waar spektakel. Het oude lullendiner. Aangetrokken door de lokroep van de nestbewakers trekken oudbewoners in grote getalen naar de apenrots. Om daar te feesten, te vechten en te paren. In de dagen dat de lente haar intrede doet en het dierenrijk tot eigen hitsigheid gedreven wordt. In die dagen barst ook het huishouden van het rouwende Huize Enschede open. En zien we hoe de brouwaapkolonie uit zijn winterslaap ontwaakt. Het betreft een diepe slaap. Een gemene slaap. Een slaap van een kater en een nakkie. Van een erectie en neuken. En van een stijve en van een hevig borstkloppen en nat maken. De bronstige borst van oude lul Steven ter Braak is het markantst van alle mannetjes. Geen kier of spleet laat hij onaangeraakt. Ik herhaal, geen kier of spleet. Maar met het kloppen op de borst stuit hij op weerstand. Eerder wist hij de stakker Tom Essink al te verslaan in het pheromonenspel. En huisjongste Alex Schouten zette zichzelf vrijwillig buitenspel. Onze luiaard. Ofschoon hij beide mannetjes van de troon wist te stoten, heeft hij zijn buit nog niet binnen. De vrouwtjes in kwestie zijn niet erg onder de indruk van het brallen. De een vindt hem een lachwekkend aanzicht. De ander vindt hem papa's meest hardnekkige spermavlek. En de laatste, tja, de laatste beschermt haar roze territorium alsof het haar jong is. Nee, brouwaap Steven ter Braak heeft nog een lange weg te gaan. En dat terwijl hij race tegen de klok. Want elk moment komt Maurits Ariens binnen. Dag, mooie jongen. Zijn aartsrivaal. Zijn ondergang. Zal het hem lukken? Zal hij slagen? Zal hij winnen? Nee, natuurlijk niet. Want ik, Tom Essink, zal winnen. Ik zal iedereen winnen. Want Jordan Peterson heeft mij geleerd hoe ik een kreeft moet zijn. Very good, Tommy boy. That's my lobster. Thank you, Daddy. You're most welcome, Tom. Now keep in mind everything that we've talked about. Keep your back straight and your shoulders back. Back straight. Keep that chin up. Chin up. And most importantly of all, remember the rules. The rules. Regel 1. Sta rechtop met je schouders naar achteren. Gaan we
weer? Regel 2. Behandel jezelf als iemand voor wiens zorg je verantwoordelijk bent. Precies, verzorg mij. Neuk mij. Nee, ik kan niet. Ik moet werken en blijf van meneer Beer af. Regel 3. Sluit vriendschappen met mensen die het beste met je voor hebben. God, ga je ze echt allemaal weer af, Tom? Alle 12, elke dag. Kut, Jordan Peterson. Hé, die man is een held. Regel 4. Vergelijk jezelf met wie je gisteren was, niet met wie iemand anders vandaag Kom is. gewoon lekker naar bed. Kan niet, ik moet werken aan mijn app. Ja, zo'n kant. Ja, ZoneCount. ZoneCount geeft gebruikers korting op producten van aaneengesloten winkels op basis van hun... afgelegde routes, ja, ik weet het wel. Alleen jouw route leidt altijd naar mij, toch? Huh? Oh, Roos, alsjeblieft. Nee. Kan niet. Nee, alleen met discipline bereik je iets. Zij ook een investeerder sinds gisteren. Ja, schatje, ik word rijk. Maar, misschien kunnen we dan uit eten gaan om het te vieren. Nee, kan niet. Oude lully-diners vanavond. Oh ja, kut. Nee, die wordt extra belangrijk, want ik heb nog groot nieuws voor het hele huis. Oh, wat dan? Dat kan ik niet zeggen, het is een verrassing. Echt, maar als het alleen voor het huis is, dan kan je het mij toch wel vertellen? Nee, want de verrassing is ook voor jou. Ja, je maakt me wel echt nieuwsgierig. Ja, dat snap ik. Vertel het dan, mannetje. Nee, hè? gaat niet. Je kan het mij wel Roos, vertellen. Kom op, nee, ik ga het wil je niet maar. zeggen. Roos, Ik zie het in je irritant, ogen. Jawel, een klein beetje maar. Hou Gewoon op. een klein Hou op. beetje. Ik wil het Roos, gewoon weten hou op. zeggen. Nee, Gewoon. niet! Jezus, gaat het? Oh, sorry. Nee. Oh. Tom. Hé, het is ook goed om te praten over wat er is gebeurd met Oud en Nieuw. Regel 5. Laat je kinderen niet iets doen waardoor je de pest aan ze krijgt, want dan krijgen andere kinderen om die redenen ook de pest aan hen. Tom, je hebt geen kinderen. Wij hebben een nieuwe HJ. Kut, jong. Vanavond in de keuken, als we gaan koken voor het oude lullediner, dan zal hij ze meerdere leren respecteren. Regel 6. Zorg dat je huis op orde is voordat je kritiek uit op de wereld. Ja, wanneer ruim je deze teringbende eens een keer op? Ik woon hier toch ook praktisch? Niet. Maar ik uit ook geen kritiek op de wereld. Jij wel. Alleen over Enschede. Ja, en over onze HJ. Regel 7. Regel 7. Streef na wat betekenisvol is. Regel 8. Vertel de waarheid of Ja, hallo Tom. Of lieg in ieder geval niet. Waarom wacht je altijd even na vertel de waarheid? Niet alle waarheid is goed van aard. Ga jij vreemd? Nee, absoluut niet. Gelukkig, de rest is niet belangrijk. Nou, regel 9. Regel 9. Regel 9. Ga ervan uit dat degene naar wie je luistert iets weet dat jij niet weet. Luister je maar eens een keer naar mij. Roos, ik moet door, dus ik veto even je commentaar, oké? Ja, regel 10. Regel 10. Wees precies in wat je zegt. Ja, dat doe je dus niet altijd. Geen commentaar. Ja, jij moet weer door. Regel 11. Laat kinderen die skateboarden hun gang gaan. Ja, dat is gewoon een grap. Nee. Is bloedserieus. De wereld is hard en je moet op je bek gaan en je moet aangemoedigd blijven om op je bek te gaan en weer op te staan. Regel 12. Aai een kat als je er eentje tegenkomt op straat. Ja, en hoe vaak heb je er al eentje geaaid sinds je elke dag dit ochtendgebed doet? 0. Zijn geen kat in Enschede? Nee, je ziet ze niet. Dat is iets anders. Roos, ik moet door. Ik heb college. Ik heb college. Ho, wacht heel even. Genoeg gekut. Heb je Maurits nou eindelijk verteld over ons? Regel 8. Ja, vertel de waarheid of lieg in ieder geval niet. Ja. Nee dus, je hebt dus nog steeds niks gezegd. Het is er gewoon nog niet van gekomen. Ja, en hoe vaak heb je hem al geappt in de afgelopen 1,5 maand? Paar keer. Als hij even bereikt had tijdens het backpacken. Maar... Helemaal goed met jou. Weet je, ik ben benieuwd hoe hij gaat reageren als we straks staan te huigokken hier voor zijn neus. Gaan we dat doen dan? Ja, natuurlijk. Ik laat onze Rela niet door hem kapot maken. Rela. Kwela. Prela. Die laat ik dus niet door hem kapot maken. Roos, hij is nog steeds de Nestor. Tom. Oké, planning. College tot 12:30. Dan van 12:30 tot 1530 uur werken aan mijn app. Dan oude lully-diner begint om 2000 uur. Dus Maurits arriveert Schiphol 2 uur ons houden. 1930 uur. Dus Alex en ik beginnen met koken om
1600 Ik uur. ben benieuwd wat Alex van de nieuwe Nestor vindt, Maurits. Floor die is echt veel te lief voor hem. Ja, je hebt gelijk. Alex is echt een geluksvogel. Floor is veel liever Nestrix dan Maurits. Ja. Niks. Sorry. The fuck heb je gedaan? Sorry. Fucking kutjaars! Sorry, Ik ik zeg zweer sorry. je, jij bent zo'n domme Floor, ik zeg sorry. kutjaars. Oh, ik maak jou helemaal kapot. Ik zeg verbouw die sorry. fucking hele Oh, kop nee. van jou! Floor, Ik kap! zweer je. Stop! Sorry, ik wou iets goeds doen. Het ging per ongeluk. Ik wou gewoon even het vuurwerk testen. Welke mongool test er vuurwerk? Ja, Tom zei tegen me dat het moest. Ik moest gewoon even kijken of het spectaculair genoeg zou zijn. En dus tief jij al het vuurwerk de lucht in. Ja, Tom zei tegen mij dat er nog een hele lading in de schuur lag. Alex, de hele tuin is een puinzooi en al het vuurwerk is nu op. Er liggen nog heel veel knalertjes in de schuur. Auw. Alex, Ja. als jij echt zo dom bent als jij jezelf nu presenteert, dan moet ik je naar de zorgboerderij brengen, ja? Oké. Zodat jij daar lekker met je soortgenootjes kan zijn. Oké. Dus, wij gaan er nu eventjes van uit dat jij niet verstandelijk beperkt bent, maar dat je dat doet. Ja? Oké. Dus wat de fuck bezielde je? Floor, luister. Nee, jij luister. Jij gaat zorgen dat die tuin opgeruimd is voordat Maurits er is. Ik ben assertief. Ik heb gedaan wat Tom aan mij vroeg. Ik heb het vuurwerk gecheckt. Maar ja, hij ligt de hele tijd te ronken en te neuken en te brallen met Rosalie in bed. Ja, sorry hoor, Roos. En ja, hij voelt helemaal geen fuck uit. Hij poelt alleen maar Houdini's. Ja, en wie moet het dan weer oplossen? Ik. En ik weet wat hier met oud en nieuw is gebeurd, hè. En daarom wil ik juist helpen. En dat doe ik volgens mij ook. Maar het lijkt mij dus eigenlijk best wel relaxed als iedereen een keer zou helpen. Weet je wel? Iedereen. Mijn god. Jongens, jullie kunnen niet eindeloos blijven vluchten. Kap met janken en doe eens wat. Oh. Sorry. Bak trekken. Nee. Bak trekken of jij rijdt nu naar Duitsland om van jouw stufie een kankerdure nieuwe lading te halen. Floor, je begrijpt mij helemaal verkeerd. Bak Luister, trekken. wat ik eigenlijk probeer te zeggen. Kap met janken en doe eens wat. Nee, too soon. Oké. Ik ben eigenlijk van mening dat zorg dragen voor elkaar de basisregel is van alles. Nou, ga door, Alex, ga door. Ja, Tom, dat mis ik hier een beetje. Zo, wat een woorden voor een HJ en Sjaars. Ja. Ga eens luisteren, kutjong! En laat die opleiding verpleegkunde maar lekker thuis op het Saxion! Dank je, Roos. Geen dank. En als jij die bak nu niet trekt, dan stop ik die buigelflesjes strot in! En die kun je dan lekker door je collega's van het MST uit je strot laten halen. Ho, dat is letterlijk een dreigement, hè? Oh, heb jij een safe space nodig? Bak trekken. Oké, ik zuip al. Mooi. En nou die fucking tuin opruimen. Jij ook, Tom? Nee, sorry, ik stond echt net op het punt om weg te gaan. Oh, nou, die zooi moet ook echt net weg. Ja, nee, maar mijn college begint echt over 10 minuutjes. De mijne ook. Ja, dus... Jij bent HJ. Ja, nou, volgens mij zijn we allebei Sjaars, dus... Klopt, maar jij kan dat prima alleen. Sjaars, hè? Jij bent heel competent. Heel competent. Ja, jij bent echt heel... Ik vind jou heel competent. Ja, ik ben inderdaad heel competent. En ik vind het eigenlijk eerlijk waar dat we allebei Sjaarsen zijn en dat we dit prima samen kunnen oplossen. Oh, nou, vind je dat eerlijk... Ik vind Ja. jou eerlijk waar een vuile NSB'er. Een vuile NSB'er? Oh, ik vind jou eerlijk waar een vuile FVD'er. Vind je dat? Ik vind je eerlijk waar een SLB'er. Oh, ik vind jou eigenlijk een BBB'er. Oké, Ja. kom maar aan! Ruim die kankertuin op! Nu! Tom! Ja. Jezus Christus. Fuck. Zo, jij gaat wel lekker op je nieuwe rol, Nou. hè, Nestrix Floortje? Ik kan echt niet wachten tot Maurits weer thuis is. Jezus. Wie is Steven? Wat? Je krijgt allemaal appjes van hem. Leg eens uit. Fuck. Wat? Steven komt vanavond. Wie?
Steven ter Braak, een oude lul. Jezus, hij appt mij nu dat hij vanavond naar het oude lullendiner komt. Dus? Ja, hij komt nooit. In ieder geval niet sinds Maurits Nestor is. Ja, maar wacht even. Wat is er dan tussen hem en Maurits? Ja, hoe leg ik dat uit, Roos? Volgens Maurits is Steven een onuitroeibare aft. Nou, dat vind ik eigenlijk nog best lief. Af, vind je? Nou, ook een gezwel dat wel wil, maar niet kan. Dat ook. Volgens Maurits is Steven een hersentumor die zijn studententijd heeft verkankerd. Echt? Ja. Ik mag die Steven gelijk al. Hé. Rustig aan, hè, Roos? Prima dat jij mijn hele huis zit af te lebberen, maar als je ook nog onze oude lullen gaat beginnen, dan... Nou, nee hoor, schat. Maak je maar geen zorgen. Ik heb hele andere plannen vanavond. Alhoewel, het lijkt me best wel chill als een mooie oude lul mijn studieschuld afbetaalt. Roos, hou je in. Ik heb best wel zin in vanavond. Ja, nou, ik niet. Nou, schat, als het allemaal zo erg is, dan app je Maurits toch gewoon Dat even. heb ik toch al lang al gedaan. Hij zit nog in het vliegtuig, niks komt aan. Het komt wel goed. Hij appt wel als hij geland is. Ben jij niet zenuwachtig dat Maurits weer komt? Ik? Ja? Ah, nee joh, het boeit me eigenlijk helemaal niet. En trouwens, over een paar maanden ga ik toch naar Amsterdam. Wat? Ja. En Tom dan? Tom, Ja? ingewikkeld. Alex, is de tuin opgeruimd? Ja? Ja. Ja, ik heb alles gefixt. Ik moet nog even Thunder Kings uit de vijver halen, maar dan ben ik helemaal klaar. Mooi. Luister, kutsjaars. Om 3 uur ga jij zorgen dat het hier spik en span schoon is. Ja. Oh, en de wc niet vergeten. Dan ga jij om 4 uur Tom helpen in de keuken met koken. Ja, dan moet je ook nog de drank ophalen. Dan moet je zorgen dat je er een beetje fatsoenlijk uitziet. Ja, want dit ziet er niet uit. Dan ga je zorgen dat natuurlijk de wel. tafel Oh, je moet gedekt ook die is, de servetjes flesjes even vouwen, vouwen, de hè? En al glazen die andere moeten nog dingen, gewassen die worden. staan daar Oh, er achter, staat hè? nog een Maar fles nog met niet- Swinner. Woensdag 5 april, 8:22 uur. Zoals verwacht zorgt het eerste feestje na oud en nieuw voor nogal wat spanningen. Maar er lijkt meer aan de hand. Met name Nestrix Floor van Heek lijkt nerveuzer dan ooit. Er komt een oude lul vanavond, genaamd Steven ter Braak. En het lijkt dat hij nogal een ambetante geschiedenis heeft met Maurits Ariens. Oh, en er is nog iets aan de hand. Met name, Nestrix Floor van Heek is nerveus dan ooit. En Rosalie Meester wil verhuizen naar Amsterdam. Wordt zij bedreigd? Of is zij misschien in gevaar? Oké, in ieder geval. Note to self voor het oude diner. Hou vooral Tom Essink goed in de gaten. Maar jij heeft echt een grote bek, hè? Echt, ik zweer het je, al die coronacharges zijn hetzelfde. Hij moet echt nog getemd worden. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Wat? Keg alert. Niet. Ja. Dreigje, kegje? Wat de fuck doet zij hier? Ja, ik weet het niet. Ze is waarschijnlijk uit haar hol gekropen om een nieuw slachtoffer te zoeken. Lichtingsmatras 2020, toch? 19. Oei. Echt waar, praten met haar voelt alsof je in een zee zwemt met allemaal giftige kwallen die je keer op keer neersteken totdat je dood wil. Fuck. Ja. Oké. Roos, Ja? geen oogcontact, gewoon doorlopen. Ja? Ja. Voor je het weet heb je chlamydia. Oh my god! Oh my god, Floor! Floor van fucking Heek! Brechtje! Oh my god, dat is lang geleden. Ja. Is goed. En jij bent geen steek veranderd. Ja, oh, je bent wat blonder, maar... Oh, nog steeds de gezellige kindertiefjes. Steek nummer 1. Hey, hoe is het op de studie? Ik heb vernomen dat jij hele goede cijfers binnenhaalt, hè? Snuiftafeltje van me. Steek nummer 2. Hey, ik vraag me toch af hoe je dat doet. Want dat glijdt toch allemaal meteen naar beneden? Steek nummer 3. Serieus? Ja. Oh,
Oh, sorry. Oh, kech. Brech, kech. Nou goed, super onaardig van me. Hi, helemaal niet voorgesteld. My name is Brekje. Holy fuck. En dat is 4. Haha, wij gaan. Oh, nee. Hallo. We hebben nog helemaal niet bijgepraat over oud en nieuw en zo. Floor, ben je oké? Schat. Brechtje, toch? Hartstikke leuk om je te ontmoeten hoor, meid. Maar wij moeten... Sorry. Oh. Ik was heel even in gesprek met Floor, oké? Liefje, gaat het wel goed met je? Je ziet er zo verwaarloosd uit. Oh, je zit toch niet aan de crack, toch? Steek nummer 6. Oké, Brechtje, wij hebben echt betere dingen te doen. Ja, hoe zit het met het oude lillendiner? Hoe weet jij dat? Schat, ik weet alles. Is Maurits er al? Wow. Kom jij hier voor Maurits? Lieverd, waarvoor anders? Nou, misschien om SOA's uit te delen? Ja, touché. Nou, is die al thuis? Nee, Brechtje, vanavond pas. Oh, weird. Hij appt mij net dat hij geland is. Appt hij jou? Ja. Ja, ik ben zijn date voor het oude lillendiner. Wow. Ik wist helemaal niet dat jullie iets hadden. Nee, Floor, we hebben ook nog niet echt iets. Maar wel al iets, snap je? Wacht, hoe lang speelt dit al? Sinds hij op reis ging en daarvoor hebben we natuurlijk wel even... Wat? Ja, dingen, kom op zeg. Nou goed, ik vermaak me wel hoor. Oké, wat doen we er met elkaar? Ja, ik kan er toch niet wegsturen als er is iets Ik van kan jullie Maurits. horen, dit is best dichtbij. Oké, Brechtje, wij zijn heel druk, dus vermaak jij jezelf even. Oh, en schat, nergens aankomen, hè? Wij hebben geen zin in schurft. Oh, scherp, Floor. Hé, ik begin jou bijna te mogen. Nee, ik zit nergens aan. Doe lekker je ding. Represent in de zaal! Ja, hallo, kom dan! Even kijken hoor. Huis en pot! Hop, hop! Ja. Hubertus! Patatras! Niemand van Patatras? Kokanje! Ja, en natuurlijk het allermooiste huis van allemaal, namelijk mijn huis. Half af! Ja. Oké. Even serieus, jongens. Dit ding blijft maar spuiten. Heeft iemand een zalfje tegen de schurf bij zich? Niemand? Kom op, zeg. Goed, jongens. Ik ben binnen. Ja, de list heeft gewerkt. Oh. Waar is Emma? Emma. Ik hoorde net, Emma is er. Emma, steek je hand even op. Emma! Nou goed, Emma. Ja, achterin. Emma, steek je hand maar even op. Ja, hey, sorry dat jij Maurits fucking Ariens moest zijn in mijn telefoon de afgelopen weken. Maar als ik terug ben, weer thuis ben, dan verander ik je meteen weer terug. Hey, jongens. Props voor iedereen. Dat we zo snel hebben gehandeld, de koppen bijeenstaken en met een masterplan Huizen Enschede terugpakken. Ja. En dan heb ik het natuurlijk vooral over de dameshuizen. Ja. Oh, mannen. Hallo. Zijn jullie ballen verloren? Ja, hallo. Het lichtingsmatras, that's me, 2019 spreekt. Ja, dat is leuk, hè? Of zoals Maurits Ariens het zou zeggen, het lichtingsmatras die zorgde voor de vroegste pussy-lockdown ooit. Ja, dat ben ik. En ergens ben ik wel trots hoor op die naam. Dat ik blijkbaar zoveel plezier had dat ik lekker op jacht ging. Ja, de ene prooi na de andere op strooptocht. En ik zie genoeg pikkies die ik heb gehad hier in de zaal. Ja. Nou goed. Maak je geen zorgen hoor, ja.
Ik bedenk me dan wel dat ik een vrouw ben. En dat van al dat neukplezier, dat van mannen dan helden maakt en van vrouwen sletten. Daar heb ik best wel moeilijk mee. Maar goed, ik identificeer mij met geen enkele gender meer. En nu kan ik weer neuken. Ja. Ja, en we weten allemaal natuurlijk heel goed wat ik hier kom doen. En wat er in deze envelop zit. Ja. Ik vind het een eer om Huize Enschede officieel uit de SHE te zetten. Dat zal ze goed doen. Dit huis is zo diep weggezonken in een diepe, donkere depressie dat het is gaan stinken. En oh my god, wat stinkt dit zaakje. Dit huis ruikt naar een diep en duister geheim. We weten allemaal wie Davina Holte vermoord heeft. Maurits Ariens is vanavond terug op het honk. En vanavond slachten we het kankergezwel van de SHE. En ik, Brechtje Kegje, ben de ideale boodschapper. Ja. Dus vanavond sla ik 2 vliegen in 1 klap. En ik wil even dat jullie meedoen. What's my name? Brechtje? Ja, kan harder. Brechtje! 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 Ja! Oh. Hallo. Hallo. Ik ken jou. Ik heb jou vast een keer geneukt. Ja, dat kan kloppen. Ja. Ja. Goedemiddag. Een hele goede middag. Met wie heb ik de eer? Brechtje. Brechtje. En heb jij heel toevallig ook nog een achternaam, Brechtje? Ik krijg van Mierlo. Brechtje van Mierlo. Keurig hoor, Brechtje. Keurig. Keurig ontgroend. Althans, als je ook mijn jas aanneemt. Oh, ik ben geen Sjaak. Nee. Brechtje van Mierlo, niet verpesten nou. Oh nee, ik ben echt niet in een opperbeste stemming. Ik heb een hele lange werkdag achter de rug. En dan niet eens zozeer vanwege de uren, maar omdat ik dagelijks moet samenwerken met allemaal hele lelijke mensen die het finaal voor me weten te verpesten. En jij, Brechtje van Mierlo, met je knappe gezichtje, jij gaat niks voor me verpesten, toch? Ik wil best je jas Wat ophangen. is het stil hier? Ja, iedereen is druk met de voorbereidingen. Oh, hi. Jij bent Steven, denk ik. That's me. Hoi. Hi. Ik ben Rosalie. Goedemiddag. Rosalie. Een hele goede middag. Heb jij ook heel toevallig nog een achternaam, Rosalie? Zeker, Rosalie Meester. Rosalie Meester. Keurig. Keurig hoor. Wat ben je vroeg trouwens? Nou, fijn dat je er al bent, hoor. Ben ik te vroeg? Want ik zie jou wel helemaal in vol ornaat. 3 uur te vroeg is precies op tijd. Oh, nou, precies op tijd, zeg ik altijd maar, is precies goed. Toch? Belangrijke les hoor, Sjaasje. Althans, ik ga er maar voor het gemak van uit dat jij een Sjaasje bent. Althans, ik zie jou niet in de keuken. Ik ben Sjaars, maar ik... Oh, nou ga eens verder met koken dan! Hey! Niet mij teleurstellen nou, hè? Ik woon hier niet. Oh, je woont hier niet. Nou, waarom de fuck ben je hier dan? Hey! Ben je soms een huisparasiet? Of kwam jij soms de laatste hand leggen aan dit kankerlelijke interieur? Jezus, Mina! Wie heeft dit godslelijke behang goedgekeurd? Na oud en nieuw waren we toe. Wat? Jij woont hier toch niet? Ik ben hier vaak. Heb je geen eigen huis? Jawel. Maar! Het is een beetje ingewikkeld. Nou, oud en nieuw ben ik gewoon liever hier. Oh. Dan verhuis je toch gewoon? Wat zit je nou moeilijk te doen, joh? Het is helemaal niet zo moeilijk, hoor. Mensen maken het alleen heel erg moeilijk. Oh. 1 grote brei der moeilijkdoenerij. Dat is de mensheid. Ja. Daar heb ik iedere dag mee te maken. In mijn bedrijf of thuis. Oei. Mijn vrouw, die kut kan niks. Ja, lekker natuurlijk. Uit mijn portemonnee.
Ik heb zo'n domme Twentse 6 binnengeharkt. Oh jee. Waar was ik? Oh ja, ik heb een hele domme Twentse 6 binnen weten te harken. Zo'n domme blonde met zware Twentse tongval. Hallo, ik ben Marjolein. Qua uiterlijk wel echt een hele dikke 10 hoor. Het is alleen wel heel erg jammer dat die hersens dat gemiddelde zo naar beneden halen. Oh. Misschien is dat wel de ware brain drain van Enschede. De oorspronkelijke bewoners. Oh, en ik ben erin getrapt. Finaal. 3 keer raaien. Ze is zwanger. Ha, ik dacht werkelijk waar, het duurt minstens 1,5 jaar voordat ik die zwanger spuit. Maar nee hoor, absoluut niet. In 1 keer, raak. Nou dames, ik zou zeggen, op de baarmoeder. Nou, hup, borstkloppen. En? Nat maken. Juist hem. Ah, Steven, je bent er. Yes! Eindelijk! Een echte bewoner! Hoertje van Heek! Is het meneer? Godverdomme. Zeg Van Heek, is dit jouw harem? Wat? Nee. Je bent toch een gleuvendokter? Neuk jij elke vrouw? Oh, nou, helaas niet meer, nee. Oh, maar dat houdt jou toch niet tegen? Scherp Van Heek. Zeg, ik vertelde jouw niet-huisgenoot hier net hoe kankerlelijk die muur is. Oh, Heekje, daar hoef je heus niet zo van te schrikken, hoor. Je weet heus wel dat ik dat zou gaan zeggen. Bovendien, ik moet het zeggen. Dit is verdomme ook mijn huis! Ja! Bij mijn huur is die hele hypotheek hier nog afbetaald. Het zit allemaal in die steentjes. Haar huur hier gaat naar de stichtingspot om het huis weer op te knappen. En moet je eens kijken hoe ze dat verneukt heeft. Dit had jij gewoon met het stichtingsbestuur moeten overleggen, dame. Heb je niet gedaan. Foei, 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 meisje. Maar goed, we vinden wel een gepaste straf. Jezus, je bent veel te vroeg, Steven. Ah, rustig aan Van Heek. Groningen is werkelijk een takkenend. Ik kom alleen maar even wat spullen droppen, wat decoratie voor vanavond uit de schuur pakken. En dan fris ik me lekker op in het Intercity Hotel. En dan help jij me nu eens even met deze dozen uit te pakken. Kijk eens. De huisdrank, Amaretto. Dat drinken wij hier niet En meer. waar zit Maurits, het huisgezwel, Ariens? Is hij thuis? Maurits appte mij net dat hij geland is. Wie is dit? Brechtje is de date van Maurits. Neuk jij hem? Nou, we hebben wel een paar... Oh, jij bent echt precies wat die keutelkop nodig heeft. Ik gun hem jou. Zeg Van Heek, jij hebt in jouw rouwpsychose toch niks engs met de schuur gedaan, mag ik hopen? Of is die in ons, is die ook roze? Nou, misschien. Misschien maak ik jou ook wel roze. Woe, crazy eyes. Zeg, rem je die doos even verder uit? Dan ga ik lekker naar de schuur voor de laatste 5. De kerst op de taart van dit 5. Dag dames. Hem heb ik niet geneukt, hoor. Wauw, het oude lullediner! Yes! Ik heb er zin in! Hey, Nestrix! Oude lullediner, oude lullediner. Hey, schatje! Oude lullediner. Heb jij Maurits nou eigenlijk verteld over ons? Hey! Hey! Oh, ik ken je nog helemaal niet. Wie ben jij? Ik ben Brechtje. Brechtje! Kegje! Ja, oké. Oude lullen diner, hey! Oude lullen diner, hey! Het is een wave! Ik begin, jullie doen mee! Jezus! Jongens! Wat is er? Waarom zitten jullie er zo verslagen bij? Hebben jullie een spook gezien of zo? Ja, hij is net weg. Steven is er. Steven? Ja, Steven. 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 Steven? Steven ter Braak. Sol? Oude lul Steven ter Braak. Oh. Oh, wat leuk. Lieverd! Tom, Schat, gaat het? Christus, gaat het? Tom. Ja, gaat goed. Ik ga even naar de keuken koken.
voor het lullen oude diner. Hé, mijn kleren. Dat is toevallig. Wat is... dit ziet er lekker uit. Oh, amaretto, dat is lang geleden. Oh, ik ga even naar de keuken Alex helpen. Straks verneukt hij het hele diner, dat is absoluut niet de bedoeling. Gaan we kaars eten voor vanavond? Lekker. Goed Tom, idee, zit ook op een minuut. gaat het wel Ja, met gaat je? heel goed. Gaat heel goed. Planning is dat ik even moet gaan koken. Anders ga ik... Jezus, Tom, doe eens rustig, Ik ben man. hartstikke rustig. Ik ga eerst even naar de wc. Jesus Christ. Jesus Christ. Jezus Christus. Tom? Hier. What is rule number 7? Regel 7. Ja. Streef na wat betekenisvol is. Very good. But you've got to mean it, Tommy. Regel 7. Streef na wat betekenisvol is. Zo'n count wordt fenomenaal. Mijn app wordt fenomenaal. Want Steven te Braak komt vanavond, de investeerder van mijn app. En alles komt nu samen deze avond. That's better, Tommy. Now breathe in. And breathe out. Does it help? Ja, het wordt rustig. Marvelous. Continue. Rule number 4. Regel 4. Vergelijk jezelf met wie je gisteren was, niet met wie iemand anders vandaag is. Gisteren was ik nog niet zo ver als vandaag. Zo'n count wordt fenomenaal. Want dankzij zo'n count betaal ik vanavond de studieschuld van Maurits Ariens, Floor van Heek en Rosalie Meester af. Dankzij de investeerder Steven te Braak. En daarmee repareer ik alles. Zo'n count wordt fenomenaal. Very good, Tommy boy. But we're not there yet. You know what to do. Rule number 8. Regel 8. Vertel de waarheid of lieg in ieder geval niet. Now. Grab it. Nee, ik wil niet. Grab it. Nee, ik wil niet. Grab Nee, ik wil niet. meneer Ik wil niet. Bear. Fuck. Davina is dood door mij. Zo, ik heb het weer gezegd. Mean it, Tommy. Fuck. Don't cover his eyes. Davina is dood door mij. Zo, ik heb het gezegd. Regel 10, wees precies in wat je zegt. Now rise, soldier. Rule number 1. Regel 1. Sta rechtop met je schouders naar achter. Rule number 2. Regel 2. Behandel jezelf als iemand voor wiens zorg je verantwoordelijk bent. Now, keep your shoulders back and your back straight. Keep that chin up. Now show me that smile. And go! Ben jij vrolijk? Ik heb er gewoon vertrouwen in dat het helemaal goed gaat komen deze avond. Nou, mooi. Ik ook. H.J., hoe staat het met de kippenpootjes? Oh, dat is 10 minuutjes. Oh, dat gaat heel goed. Oh, fijn, H.J. Hartstikke goed bezig. Dankjewel. Vanavond gaat zo vet worden. Ja. Legendarisch. Ja, legendarisch. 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 Alex, kan jij een geheimpje bewaren? Ja, tuurlijk, tuurlijk. Zweer het. Ik zweer het. Zweer het. Ja, ik zweer het. Zweer het. Zeker, ik zweer het. Zweer het. Ja, ik zweer het. Zweer het. Oké. Niet op het eten! Ja. Ik ga na vanavond de studieschuld van Floor van Heek, Maurits Ariens en Rosalie Meester afbetalen. Wacht even, wat? Je gaat de studieschuld van 3 mensen afbetalen? Ja, ja, als je rijk wordt, dan is dat wel het minste dat je kan doen, hè? Oh, ze gaan zo dankbaar zijn. Ze moeten mij dankbaar zijn. Vind je het vet? Ja, heel vet. Vet? Met een uitroepteken of een vraagteken? Uitroepteken, vet. Ja, geweldig. Vind je het een goed idee? Nou, ik vind het een heel goed idee. Een beetje ambitieus, maar heel vet. Ja, echt. Jij bent sceptisch? Nee, Tom. Nee. Luister. Iedereen gaat het heel vet vinden. Echt. Mondje dicht, hè? Mondje dicht.
Ik ga na vanavond de studieschuld van Floor van Heek, Maurits Ariens en Rosalie Meester afbetalen. Oké. Toevoeging. Tom Essink wil dat wij allemaal enorm dankbaar zijn. Heeft hij die nodig, dat wij dankbaar zijn? En waarom zou hij dat nodig hebben? Reach for the skies! Godverdomme! Met wie heb ik de eer? Alex, huisjongste, Charles. En heb je toevallig ook nog een achternaam, Alex H.J. Schaars? Alex Schouten. Alex Schouten. Ja. Keurig hoor. Keurig ontgroend. Hi, Steven ter Braak. Hi. Aangenaam. Hi. Mooi ding. Dat is mooi, hè? Ja. Heerlijk. Kan ik je zo mee neerschieten? Ja. Nee, grapje hoor, Alex. Het ding is al sinds de oorlog onklaargemaakt. Of toch niet? Jawel. Of toch niet? Jawel. Het is heel erg goed dat ik jou tegenkom, H.J. ja? Dit geweer is heilig. Dit is geweest van de allereerste bewoner van Huize Enschede, Henrik Stiekler. Stiekler, ja. Correct. En wat schetst mijn verbazing nou? Dit mooie reliek, dit prachtige erfstuk, heeft gewoon maanden achter in de schuur liggen verpieteren. Schandalig! Ja. Dus wat gaan wij doen, H.J.? Wij gaan weer saampjes terug naar het oude normaal. En aan jou de eer om dit weer in ere te herstellen. Wat moet ik doen? Kijk, dit is nou de gretigheid die ik zoek. H.J., jij zorgt ervoor dat dit prachtige reliek weer op haar prominente plek in de woonkamer komt te hangen. Ja. Goed zichtbaar tijdens het diner en het liefst aan die kankerlelijke roze muur. Is ook wel goed voor de feng shui, Ja, toch? zeker, ja. Godverdomme. Oh, wat een goeie H.J. Ah, merci. Dank je. Keurig, keurig. Thanks. Niet verneuken, hè? Nee. Nou, hop dan! Ja, Hop, H.J. Hop, H.J. Onderweg, Hop, onderweg, hop. onderweg. Hoe lang zijn jullie al bij elkaar? Wie? Tom en ik. Nou, ik weet niet of je dat Oh al my zo god, kan- jullie zijn zo cute samen. Ja? Vind je dat? Ja, hallo. Hij is overduidelijk dol op je. De manier waarop hij naar je kijkt, hoe hij daar met al zijn ziel en zaligheid voor je staat te koken. Daar kan je niet omheen, Rosalie. H.J. Ja, Waar blijven de kippenpootjes? ja. Hey, ik sta je met paneerklauwen te Ja, wacht wachten, even. ja? Ja. H.J. laat me niet in Gordon Ramsay fuck me fucking too late. I'm being Gordon fucking Ramsay. Ja, ik Bring me luister. de fucking kippenpootjes. Kippenpootjes, ja. Oh, ja. Nou, ik zou het wel weten, hoor. Ja, het is nogal ingewikkeld. Oh my god, schat. Wat dan? Kom, vertel. Meiden onder elkaar. Ja, hij vindt het nogal moeilijk om zichzelf open te stellen. Want? Ja, ik denk dat hij bang is. Dat het dan te echt wordt. En soms heb ik het idee dat hij iets verborgen houdt voor me. Oeh, red flag. Wat? Red flag. Meteen mee kappen. Hoezo? Hou het simpel. Als hij zogenaamd niet helemaal volledig voor je durft te gaan, dan is dat omdat hij andere lijntjes warm probeert te houden. Ja, hou het duidelijk en simpel. Heb ik ook gedaan bij Maurits en die was ook heel moeilijk te temmen. Stel hem gewoon een ultimatum. Kies hij voor jou, dan weet je het zeker. En twijfelt hij nog steeds, ja, dan weet je genoeg. En dan ga ik naar Amsterdam. Oké. Tom, Yes. kan je heel even hier komen? Ja, sorry, ik loop achter en onze H.J. is weer kwijt. Ja, zet alles even op laag vuur dan. Ja, het is geen stoofpot. Tom! Ik breng je zo een fles wijn, ja? Chardonnay. Je favoriet. Tom! Regel 13. Blijf altijd kalm en rustig. Tom! What did I say about making your own rules? Sorry. Sorry? Sorry? Sorry. Ik bedoel natuurlijk... Wat is er, lieverd? Oké, Tom. Vind je me leuk? Tell her the truth, my boy.
Ja. Ja, maar als in ook leuk genoeg voor een relatie? Wil jij wel met mij zijn? Ja? Als je dat wil, dan zeg je ja, niet ja. Be more secure, Tom. I want to see the lobster. Yes! Yes? No. No! No? Jawel! Joel? Nee! Niet? Tommy? Yes, yes, yes! Wel! Nee! Ja, Jezus, Tom, wat wil je nou? Ik weet het niet! Je weet het niet. Goed, prima. Tom, ik denk dat het beter is dat ik dan nu gewoon ga en deze prela of eventuela hier eindig. Wat? Nee, wat? Nee, Roos! Geef nou zelf toe, Tom. Je bent alleen maar druk bezig met jezelf. Nee, ik heb het nu heel even druk. Ja, de eerste gasten arriveren ieder moment en ik moet... Kunnen we het er morgen over hebben? Morgen? Tom, jij bent elke dag van 's ochtends vroeg tot diep in de nacht op pad, hè? En als wij hebben afgesproken, dan lig ik thuis in jouw bed op je te wachten. En dan kom je weer thuis en dan ben je eigenlijk hartstikke dronken. Je bent totaal niet aanspreekbaar. Ik krijg geen contact met jou. Dus misschien kunnen we beter gewoon kappen, ja? Voordat iemand echt gevoelens krijgt. Oh. Oké. Het spijt me als ik je heb gekwetst. Gekwetst? Nee, helemaal niet gekwetst. Control your anger, Tom. Be the lobster. Ik ben niet gekwetst. Ik had die echte gevoelens toch niet. Is prima. Echt? Echt. Dus je bent ook nooit verliefd geweest? Verliefd? She's manipulating you, Tommy boy. Be very precise in what you say now. Sorry dat jij bijna verliefd werd. Nou, dat maakt helemaal niks uit, hoor. Ik ben blij dat we eindelijk kunnen praten. Nou, top, mooi, prima. Hebben we dat ook weer opgelost, hè? Streep ik dat van mijn to-do-listje af. Wacht even, ik stond op jouw to-do-lijstje? Nee, ach, jawel. Ach, wat maakt het uit, hè? Oh, en het scheelt straks met Maurits als hij thuis komt. Zo, wat een opluchting. Ongemakkelijke spanning in de water. Heel fijn dat je het zo volwassen oppikt. En met heel volwassen bedoel jij dan... Goh, in die 1,5 maand dat ik met Tom ben... is dit de eerste keer dat hij iets volwassen doet? Nou, de eerste keer dat ik het echt merk. En dat je nuchter bent, dat scheelt ook. She's being cynical, Tom. Don't you trust this woman. She only wants to hurt you. En daarbij wil ik je nog iets vertellen. Ik ga naar Amsterdam. Amsterdam? Amsterdam, ja. Je gaat verhuizen naar Amsterdam? Enschede is op een gegeven moment uitgespeeld. Uitgespeeld? Let her explain, Tom. Ja, nu het toch niks meer wordt tussen ons. Ja, nee, natuurlijk. Dan moet je naar Amsterdam. Let her talk, Tom. Na alles wat er is gebeurd met oud en nieuw... en het nu ook duidelijker is tussen ons... wil ik een nieuwe start in Amsterdam, ja. Oh, jij hebt al iets. Nee, maar ik vind wel iets. Soldier, the time has come to strike back. Breathe in. And go. Fantastisch lijkt me dat. Wonen in Amsterdam. Leven in Amsterdam. Stikken in Amsterdam. Ik kan mijn huur niet betalen, maar ik heb het zo naar mijn zin. Amsterdam. Tip van mij, ga heel veel feesten. Feesten, zuipen, snuiven, neuken, trippen. Dan vergeet je dat je uiteindelijk je huur moet betalen. Consequentie van die lifestyle is wel dat je uiteindelijk op straat belandt. Omdat je nooit een rode cent had om je huur te betalen. En je aldoor lekkering op de hitte van je burn-out. Ja, jij gaat het heel lang volhouden op al die parties waarop jij je eigen problemen moet vergeten. Je bankrekening is gelijk uitgeschakeld, je hersenen branden van de stress, maar jij redt je met aandacht. Maar Rosalie, uiteindelijk knak je. En dan zou je denken, was ik toch maar een Enschede. Sorry als ik je toch gekwetst heb, Kwetst? Tom? Ik ben niet gekwetst. Ik geef jou alleen advies over Amsterdam. Over hoe jij moet leven tussen de Amsterdammers. De soskoppen met pillendoppen. Ja, Roos, dat is daar niet anders, hè. Zij moeten wel van after naar after racen. Waarom denk je dat die Amsterdammers anders zo kankersnel op zo'n fiets zitten, hè? En straks moet jij ook van after naar after racen en leuk gevonden worden. Aandacht is daar de valuta, ja? Wist je dat? Dat je het weet. Bij deze. Wauw! Ik zal je advies ter harte nemen, Tom. Ja, wees me maar dankbaar, ja. Heel, dankjewel, Tom. Succes. Dag, Tom. Ik hoef jou nooit meer te zien. Ik weet wat er met de Vina's gebeurt.
Yo, guys. Oh, alles oké? Ja. Alles oké? Toch, Rosalie? Oké.